James. Butler. Angenehm. James huurt bij Butler wie appel bij moos en met oeren. Ich ben er begonnen bij een richtige Schotse lord, McDonald. Vegetariër. In hats en nieren. Please, zie mich niet aan voor een kelner. Zongen Quibus, der onder het voetloof verheuft. Ich kom. Ich stond daar en had voor mijn lord paraat. Nog vuur ich de oren van mijn lord opmaak, leg ik hem zijn kleier al fertig. Links neer voor het bed, die voor het cricket, rechts die voor het jolfen. Stel die ins vuur. Mijn lord op het cricketveld met zijn bul met golfknuppelen. Zijn toch geen knuppelen, dat zijn clubs. Op een golfclub komen geen knuppelen. En door Hansen ook je gras met greens. En in die greens zitten lucher. 18 chique lucher. Holes. En die holes zitten in de greens en niet andersom. Had me meer holes wie greens, daar is me niet van de baan afgekomen. Jedes jaar jon ich met mijn lord op safari. Ik zorg voor het ijs voor in de whisky. Een moes om de olifanten op stang te jagen. Ik laan het geweer. En wie Big Mac Lascro van Parkinson hol je nog de leeuwwurm was. Ja, ik ben niet kapot te krijgen, wa. 25 jachen moet ik iedere dag uitlossen, voor Eens heb ik ze alle 25 zielig geprobeerd. En wel toen loste die prieën mij uit. Half Schotland heb ik voorbij zien vliegen. En daglang heb ik geheld om die horen hongschremen waarom onze reet te krijgen. Adel, alle wil armoed. En wel armoed met klasse. Een antieke Rolls Royce voor de deur en wil je geld voor benzine. Met mijn Mini Cooper moet ik dan verhingen voor huisduien. Yes, om het milieu te sparen, zegt mijn lord. Voor geld verstiefelen van mij wordt er niet. Die moeten mij zelf vermieten. Lieslaarzen. Vroeger waar alle rongzeren met gestiel, zo wit wie met kikkekoert van mijn lord. Nu zit de meeste ronk in Blumput op de vensterbank. En koud dat het woord, dat is kiel, koud. Ja, nergens wordt je stort. Voor zo ze deks voor de ijskassen moesten warmen. U denkt dat de Engelse adelstief is. Wrong. Turnringen had ik moesten ophangen in de peertstal. Die had ik vast en door dramaart en 90 jaar nog iedere dag zien voegen is je. Een richtige Lord of the Rings. Nünzig en nog alles paletti. Ja, niet jans. Hoe het niet meer jut. Daarom ook dit merk zeef dove. Dove. Ja, du bist aan de rij weer. Stel. Ja, immer stond ik voor mijn lord fertig. Ja, en je moet ook als butler over alles met kunnen kallen. Ik heb zo wellig een eigen mening. En dat is dezelfde wie die van mijn lord. Als butler word je in Schotland allround. Buttelen in de jaat. Automonteur, chauffeur, bodyguard, boekhouder, koch, klusjesman, schoorsteenwerker, verpleger. In het kotje zat alles wat een huisvrouw ook deed. Merci, heren.
En dat 364 dagen het jaar. Yes, James had mijn lord, der borg kan niet immer gespannen zien. Immer had ik mijn lord bediend. Eén keer had een andere hem bediend. Even doe we nog met hem afgelopen. En toen jong ik naar de Goudkust op het Belgisch, Lanaken. Ja, daar maken ze van een butler een lifestyle manager. Ja, daar is het klimaat ook ganz anders. De lucht is door belastingenveloppen blauw. De gechleer zou zeggen, de chic is mijn streek wit in plaats van de wit. Lifestyle manager bij Export Hollanderen. Die alles hand, alles uit de klasse. Niet één zwembad, 3 voor ieder seizoen 1. Maar het merklabel is het wichtigste stukje van de kleren die die dragen. Met onderboksen van Giorgio Armani poets ik het zilver. Alles is bling-bling door, wa? Wie die nog op het Hollands wonen, te houden die Duitse herders. Op het Belgisch zijn dat golden retrievers. En om die aan blinken te krijgen, poets ik me het apenzoer. Een butler wees alles van etiketten. Die Export Hollander woog nu voor werk komen leider niet weer bij de etiketten op de flesje Amstel en Heineken. Het geld wat die hand zou van belekken komen. Ik zei zo. Ik ga met de baas zelf nog nooit een boterham smeren. Over geld gesproken. De boodschappen darf ik niet op het Belgisch doen. Dat is alles duurder. Daarom treffen 4 butlers aus iedere morgen in Maastricht voor de Albert Heijn. En je dan de Aldi en de Lidl. 's morgens vang ik aan met het wakker maken van de Thaise au pair neer mij. De chauffeur van meneer en het dienstmeertje en de bodyguard van mevrouw. Bodyguard, weet dat woord al huur. Met een microfoontje en een tupje in zijn oor. Kan dat horen Peter Jansen dag met zichzelf. Ja, wat andere hersenshand had die kleerkaspieren. Met de NRC in bed bestudeert de heer des huizes iedere morgen zijn aandelen. En wie die stund, kan ik zien aan zijn gezicht. Onder ons gezegd, die had last van ochtendhumeur. Even water Janse dag. Daarna moest ik met onze traiteurs het menu van de dag bespreken. Ja, wie handtekst meer steren aan de dus wie in de Janse Michelin. De Frans Teunis, het Marleen, de Gaston, de André Vieux. En voor die lijn bourgeois moest ik dan een flesje van 80 euro het stuk bestellen. 80 euro de fles. Daar had je nog niet over wat er drin zit. Ons essen, jullie mijn herschaft zelden. Ja, niet vanwege het geld. Nee, mijn baas wil alles prakken. De kreeft, de caviar. En overal moest appelmoes bij. Wel van het beste. Niet van zilver, maar van goudrinetten. Het frietenvet is zo jaar van diamant. Het vlees kan ik jetje nog zien. Zo jaar kangeroekoteletten. Wenn ze dan het opstoßen has, weet je wenigstens wat je kunt. Vorige week was ik nog met mijn baas in Londen. Zette James, bestel me een hotdog. Ik weet niet, wieso denk in het Engels heet. Als lifestyle manager zorg ik ook voor de agenda.
De vrouw des huizes moest naar de beautyfarm en de fitnessclub. De dochter naar de plastic chirurg. En de heer des huizes naar de masseur, de friseur en de controleur. En alle nu naar de therapeut. Make me beautiful. De dochter van 18 wilde alle tietje tieten. En de vrouw des huizes wil warm tieten van 18. Een paar kilo wanneer. S'avonds bratsch ik die golfclubs en onze afval in de aanhanger van de Ferrari. Want op de terugweg van het golfbaantje viert mijn baas in Maastricht nog langs bij het Milieupark. Ja, maar had de Hollandse milieupas ja niet voor niks, wa? Nee, zo meteen jeet voor mij het belsje. En dan moet ik ganz vlot doen. Ja, dan is er het verhaal van mij gedaan. Butler of ik kom, butler of lifestyle manager. Maar nu is oes. Ohne ons leeft niks in huis. Butler een beroep? Nee, een jaaf. Ik stond paraat en zei, Alaf. Alaf. 3 maal.